bijzonder kwartet. Ze hebben het heel erg druk. Ze reizen van Leeuwarden tot Maastricht en van Groningen naar Reclassement en dan weer naar Sluis. En ze doen ook wel veel in het buitenland, maar we hebben ze gelukkig kunnen contracteren voor vandaag. Daar ben ik heel blij mee. Rosa die speelde al vanaf haar 16e in een kwartet, dus dat is al heel erg lang. En in 2003 kwamen een paar leden van het kwartet elkaar tegen op de Strijkkwartet Academie. Het is een paar keer gewisseld van leden, maar nu zijn ze alweer een jaar of 5 samen aan het spelen. Een heel erg groot applaus voor het Ragazze Kwartet. Een van de hardnekkigste mythes van de westerse wereld is het obsessieve idee dat ieder individu vrij, uniek en autonoom is. Uit DNA-onderzoek blijkt dat 99% van alle mensen voor 99% gelijk is. Dan is het toch absurd om je hele bestaan te organiseren rond die 1% verschil en de overige 99% volledig te negeren of zelfs te ontkennen.